Ja hoor, Kiran Bulda heeft inderdaad hier in Bonaire begonnen. 16, 17 jaar of bijna 20 jaar geleden. Maar ik moet wel zeggen dat hij was een beginner toen. Hij heeft wel met ons naar de Verenigde Staten 1 of 2 keer gegaan in ons team. Hij heeft met de Bonaire Regatta meegedaan. Maar in Bonaire Regatta hadden we 4 categorieën, ook voor beginners. Hij was niet een van die beste toen. Maar wel heeft ze een training gekregen in Nederland toen hij naar Nederland ging met zijn familie. En daarna heb ik van hem gehoord dat hij goed gaat in juniors. En dan heeft hij de verschillende keer proberen naar Olympische Spelen voor Nederland te gaan. Maar hij is als tweede na Dorian gekwalificeerd. En nu is het eindelijk net van Dorian gewonnen. En naar Olympische Spelen gegaan en goud gewonnen. Dat is een grote prestatie. Maar alles daar heeft hij gedaan is meer in Nederland. Maar het was gaaf dat we heel blij is en heel trots als Bonaire voor Kiran. En hij zelf heeft gezegd dat hij hier begonnen in Bonaire. So dat was heel leuk. Om in de lakbaai te beginnen, dit is heel belangrijk voor de baai, voor de plaats hier waar mensen in platte waters kunnen surfen. Ja, daarom zeggen we, weet je, die prestatie van Kiran is zijn prestatie en met de hulp van zijn club en een bond van de Olympische Spelen Bond van Nederland, daar heeft hij al zijn carrière gemaakt in de Olympische klasse. Maar belangrijk is dat wij beseffen dat hier in Bonaire hebben we de conditie en we hebben programma van ProKids en dergelijke en voor dat in Bonaire gaat het speciaal kinderen te stimuleren om de sport te doen. Ja, dan moet je dan zelf zeggen hij was gemotiveerd om in Bonaire te beginnen te windsurfen toen. Maar wij heeft het wel dat gedaan toen dat, weet je, maakt het interessant voor de kinderen kunnen beginnen in dit spectaculaire baai. Is ondiep, met altijd goede weer, met goede wind. En hebben wij ook een paar scholen die heeft goede materiaal. En ook vrijwilligers die met de lokale werken en met andere lokale kinderen trainen. Weet je, dat is heel belangrijk. En als Bonaire kunnen we trots zijn dat we hebben een goede locatie. De prestatie en zijn training en voorbereidingen heeft hij in Nederland gekregen. Maar het was gaaf dat hij is wel hier begonnen. Dan kunnen we wel trots zijn en willen we Kiran nogmaals gefeliciteerd met deze grote prestatie. Wat moet gebeuren voor een van onze mensen om naar de Olympische Spelen te gaan? Wel, je moet gewoon in het team van Nederland gaan, wat ik begrepen. Dat zijn al personen, ik weet dat Tati was bezig met en nu Amado. Die zijn al bezig om proberen te, weet je, naar WK en zo. Het is een lange traject, het is niet makkelijk. Het is financieel heb je veel nodig en een structuur. En Nederland heeft die structuur, wij hebben het niet. Maar laat zien na deze prestatie van Kiran. En dat heeft gezegd dat hij is hier begonnen. Nu mensen weten dat we hebben die conditie hier. Maar ja, er moet veel gebeuren dat je kan zeggen dat je hebt ook hier een team die gaat oefenen en gericht op Olympische Spelen. Omdat het is heel moeilijk van Bonaire naar internationale wedstrijden te gaan. Als je bijvoorbeeld naar Curaçao moet gaan, is 30 mijl van hier van Bonaire. Moet je in een schip en een boot. Het is net als je naar de Verenigde Staten moet gaan. Terwijl als je bent in Nederland of andere grote landen, dan stap je in je auto. In een half uurtje zijn je daar bij die site. Weet je? So, er zijn veel dingen die komen kijken als we willen meedoen en proberen met de Olympische Spelen meegedaan. Dat is niet makkelijk. Patoon Zaragoza van Bonaire heeft 2 keer meegedaan aan de Olympische Spelen. Hij heeft in Barcelona 92 en Atlanta 96 dan. Hij was bijna 3e keer gegaan, maar ja, door financieel heeft het niet gelukt. Maar het is niet makkelijk. We weten hoe moeilijk het is. Maar het is niet onmogelijk. Maar er moet wel heel veel wat gebeuren.